Dus ja, nou, dat is weer een ander punt in Nederland. Wat natuurlijk, ja, het hele huizenprobleem in Nederland, dat is, je kunt niet anders zeggen. Hij er is niet in geslaagd ben 70 jaar na de Tweede Wereldoorlog om dat probleem enigszins adequaat op te lossen. Dan heb je toch iets fout gedaan. Maar we kunnen hier wel voorspellen. Al moeten we erbij zeggen, eerlijkheidshalve, de Nederlandse bevolking heeft zich verdubbeld. En dat is natuurlijk voor de opbrengende landen geldt dat totaal niet. Dus die hebben op dat punt ook een wat minder problemen op te lossen. Ja, maar je kunt in Brussel heel makkelijk een appartement krijgen, heb ik begrepen. Is dat zo? Ja. In Parijs heb ik gehoord, is het ook een heel groot probleem. Oh, ja, binnen de periferiek neem ik aan. Dat is natuurlijk in die reuze agglomeratie is altijd de vraag, waar woon je eigenlijk precies? Kijk, in die zin kun je de hele Randstad als een reuze agglomeratie zien. Of je nou, ja, zou je nog in Boskoop nog een enigszins normale woning kunnen vinden? Dat weet ik eigenlijk niet. Of in Apkouw, daar wordt fors gebouwd. Voor zover ik dat vanaf de grote weg zien kan. Je kunt toch bijna wel voorspellen dat over 10, 20, 30, 40 jaar dit probleem er nog steeds is. Ik denk toch niet dat ze dit gaan oplossen? Nou, 40 jaar vind ik ruim gemeten. Omdat natuurlijk, ik denk dat de bevolkingsgroei minder snel zal plaatsvinden in de loop van deze eeuw, eerlijk gezegd. Maar dat weet ik natuurlijk, dat is ook maar een voorspelling. Ja, maar dan krijg je natuurlijk, ik heb wel eens zo'n grafiekje gezien. Nee, je krijgt dus heel veel oudere mensen en relatief weinig jonge mensen. Ja, de bevolkingsgroei in de hele wereld, dat er meer oudere mensen komen. Want er worden dan ouder. Dan zou je natuurlijk zeggen, ja precies. Want ja, mensen zeggen, ja, hoezo meer oudere mensen worden ze oud geboren of zo? Nee, ze leven veel langer. Als je denkt dat het wereldgemiddelde van de levensverwachting zit al rond de 70. Dus ja, reken maar uit. Ja, maar die mensen zullen allemaal zeggen, net zoals jij terecht, ik zal het blikje weer even open doen, die zeggen natuurlijk, ik blijf in mijn huis wonen. Ik ga niet mijn huis, zolang het kan, blijven te wonen. Ja, dat is typisch een Nederlands probleem natuurlijk. Hoezo? Nou, omdat ik denk eerlijk gezegd dat die grote huizen waar twee mensen in wonen, dat is niet een mondiaal probleem, lijkt mij. Dat lijkt mij niet. Dat is een typisch Nederlands probleem, volgens mij. Maar ja, de vraag is natuurlijk, waar moet je dan heen als je uit je huis gaat? Nou ja, naar een bejaardenhuis. Ja, maar een verzorgingshuis hebben we voor niet onbelangrijk gedeelte afgebroken. Nou, je kunt, voor mij is het enige alternatief ooit, als het inderdaad niet meer gaat, met z'n tweeën in dat huis met die twee steile trappen, is natuurlijk het enige alternatief dat je een soort verzorgingsappartement. Kijk, als je naar een appartement gaat waar ook niks is ter verzorging, niet waar, een opvang van calamiteiten, dan heb je er verder niks aan, behalve dat het erg duur is en dat je een iets beter uitzicht hebt. En zijn er daar genoeg van? Dat denk ik ook niet, toch? Als je maar genoeg betaalt, dan zijn er altijd genoeg, dat kan ik je verzekeren. Wat zwaar voor. Nou, dan moet je eens kijken naar die advertenties in de NRC. Over dure appartementen gesproken. Met inclusief zorg erbij? Dat heb ik nog niet gecheckt, maar ik denk dat er meestal wel een soort van zorgfactor bij komt. Ja. Ja, maar dit heeft natuurlijk ook invloed op de woningcrisis, als we die hebben. We hebben een woningcrisis, daar bestaat niet de geringste twijfel over. Want het is natuurlijk ook een crisis dat die prijzen zo idioot hoog zijn. Dat is natuurlijk ook een crisis. Want die prijzen zijn zo idioot hoog, omdat er niks te koop is. Of althans niks wat gewenst is te koop is. Of te weinig van datgene wat gewenst is te koop is. Ja, iedereen weet dat als je over de Duitse grens, als je 10 kilometer over de Duitse grens, kun je een huis kopen voor de helft van het geld. Ja, met een geweldige tuin met rhododendronstruiken erin. Ja. Je ziet nu ook zo'n trend dat mensen in huizen denken van, we bouwen er nog maar een paar verdiepingen op, want dan hebben we nog wat ruimte erbij. Ja, daar moet je wel vergunning voor hebben. Hè? Dus de gemeente moet komen kijken of je behoorlijk gefundeerd bent. Anders kun je niet zomaar een verdieping opzetten. Want voordat je het weet heb je Turkse toestanden. Of sowieso daar in die landen. Omdat daar natuurlijk voortdurend verdiepingen extra opgezet worden met verschrikkelijke gevolgen soms. Ja. Soms storten ze al spontaan in. Maar soms een aardbeving, maar het staat niet erg stevig. Maar dat wijkje waar ik woon, daar zijn ze dat nu massaal aan het doen. En het begint er altijd eentje en dan denkt de buurman, hey, dat is een goed idee, laat ik dat ook eens gaan doen. Nou ja, je hebt een hele verdieping erbij. Soms twee wel, hè? Ja, die hele zaak, die bestaat in stalen balken, geloof ik, en die wordt er gewoon bovenop getakeld. Ja, of hout. Maar je moet eerst wel een vergunning vragen. Ja. Dus als je huis niet behoorlijk gefundeerd is, dan
dan krijg je geen toestemming. Maar dit is toch de enige optie die we ook nog hebben om die woningnood op te lossen, de hoogte in te houden? Ja, dat, zeker. Dat zijn natuurlijk al eensgezinswoningen, neem ik aan. En dan kun je de kinderen wat meer ruimte bieden daar in die nieuwe verdieping. Ja, maar goed, dat willen we niet in Nederland, hè? Te veel hoogbouw. Nou, ik wou dat dat zo was. Voortdurend zie je rare staken uit keurige plaatsjes steken waar weer een of andere volstrekte halve rare een ding van 30 hoog heeft gebouwd. Nee, het wordt, Utrecht gaat aan de westkant ook al idiote hoogbouw plegen. Is dat zo? Ja, zeker. Ik vind het toch in de Nederlandse steden wel heel erg meevallen. Het is ook helemaal niet, mijn broer legt altijd uit dat het helemaal niet bijster efficiënt is. Er zijn navenant kosten als je zo hoog bouwt. Je kunt, als je met 3-4 verdiepingen bouwt, kunnen zijn veel hele elegante oplossingen voor. In feite is daar best ook ruimte voor tegen de tijd dat we het stikstofprobleem hebben opgelost. Moet ik misschien ook even over hebben, want dat is weer het slachtoffer geworden van. Eigenlijk hebben we niet al eens eerder gezegd, als je de hele Nederlandse politiek zou moeten definiëren, dan is het of, je kunt zeggen, aanhoudende reorganisaties die niets opleveren, maar nog mooier is het woord uitstel. Weet je wat we doen? We stellen het eens even uit. Altijd komen lekker. We allemaal tot rust. Precies, heerlijk. Kunnen we eens even rustig nadenken hoe het zit. En dat CDA, wat natuurlijk ondertussen eigenlijk al zijn benen gebroken heeft, dat kan ook eens even kijken of ze op krukken kunnen leren lopen. Maar maak eerst nog even het huizenverhaal over wat Vincent zegt. Ja, dat doen we dan daarna dit. Vincent is er geen voorstander van de hoogte inbouwen. Nee, helemaal niet zelfs. En ik ben het op dat punt ben ik het 100% met hem eens. Maar we hebben het toch ook bijna niet. We hebben het in Rotterdam, Amsterdam en dan houden we het toch nee, op. Maar het probleem is dat we het zo weinig hebben dat als een of andere gek zo'n ding neerzet. Neem dat Purmerend wat je in de verte ziet liggen. Er staat ook aan de rand van Purmerend een idiote, enigszins in de ruimte verloren toren. In Arnhem, die twee achterlijke torens van Ben van Berkel. Dat je denkt van, waar was dit voor nodig? Het is gewoon, ja, hoe moet je dat zeggen? Maar het is wel efficiënt. Nee, het is helemaal niet efficiënt. Hoezo niet? Omdat hoogbouw duur is. Kijk, zo maar je kunt ook veel mensen kwijt. Ja, je kunt veel mensen kwijt, dat is zo. Maar je kunt net zoveel mensen kwijt op praktisch hetzelfde oppervlakte. Want bij hoogbouw moet je tal van technische voorzieningen treffen. Om dat een veilig hoog gebouw te kunnen maken. He, want dan moet zo'n hele liftkokersysteem moet daarin zitten en een trappensysteem. Je weet dat overal dat bordje bij brand trap gebruiken. Je zult maar op de 30e verdieping wonen. Dat is maar bovendien, bij hoogbouw moet er een zekere ruimte rond het gebouw zijn. Al was het maar voor parkeerruimte, er moet een perkje komen. Nee, het is helemaal niet handig hoogbouw. Hoogbouw is een typisch modernistische misvatting. Zoals het modernisme eigenlijk vrijwel alles aan de kloten heeft geholpen, hebben ze ook de stedelijke architectuur naar de kloten geholpen. Oké, maar nu kijk je heel erg naar de stijl. Maar als je nou kijkt, als we nou het probleem willen oplossen in Nederland, is dat dan niet een deel van de oplossing? Ik denk dat eerlijk gezegd de oplossing vrij simpel moet zijn. En dat is dat je moet besluiten dat je tot welke prijs dan ook. Kijk, als de commercie niet in staat is om te zorgen voor een behoorlijke voorraad woningen aan de onderkant. En als de regering bovendien niet waar al die hoe heet het, dat ik geloof dat nu wel op de helling staat, dat is die sociale woningbouw en die woningbouwverenigingen, ja, die werden getroffen met allerlei halfgare heffingen. Waar ook tegen gewaarschuwd is, doe dat nou niet, want en bovendien, veel van die woningbouwverenigingen verkopen hun woningvoorraad. Dat moet je natuurlijk niet doen. Sterker nog, je moet ze in de gelegenheid stellen, eventueel, in plaats van ze te belasten, ze wat ruimer in de financiële jas te laten zitten en te laten bouwen. Minder regels dus, dat wordt al vaak gezegd. Maar waarom gebeurt dat? Nee, niet minder regels, daar ben ik helemaal niet voor, want dat betekent eigenlijk dat de commercie zich met de bouwerij gaat bemoeien. Ik zag net een stukje ergens, Java-eiland, ook gebouwd voor normale, ooit gebouwd voor normale mensen. En het schijnt zo duur te zijn geworden dat er geen normaal mens meer wonen kan. Dus nee, we hebben op dat punt ook natuurlijk aan de bovenkant, als je wat betalen kunt, dan is er genoeg woonruimte in Nederland volgens mij. Maar de hele onderkant, en dat geldt voor heel veel ontwikkelingen in Nederland, is verwaarloosd. Ja. Maar wat wilde je net dan niet zeggen? Niet minder regels, maar minder belasting of minder
Nou, eventueel meer regels, zodat de overheid zich ook kan bemoeien met het bouwen voor de onderkant van de samenleving. Maar wordt het dan niet nog ingewikkelder? Nee, helemaal niet. Die sociale woningbouw, woningbouwverenigingen hebben heel nuttig werk gedaan in het verleden. Mm. En die zijn we met allerlei privatiseringsrommel voor de voeten gaan lopen. Maar bij meer regels denk ik aan die kerstboom, waar nog eens een balletje bij gehangen wordt met beleid. En dat het dan nogal makkelijker, moeilijker wordt. Nou, dat is meestal de schuld van de Kamer. Die maakt alles extreem gecompliceerd. Oké. Okay. Zou je ook een eind aan kunnen maken. Want ja. De Kamer zou ook denken aan al die moties die ze indienen. Of al die tienduizenden Kamervragen ook allemaal. Maar hoe lang duurt het om een huis te bouwen, denk je, gemiddeld? Nou, met prefab kan dat verdomd snel, kan ik je verzekeren. Het probleem is denk ik meer de ruimte dan, om het daar neer te zetten. Dan, en te mogen bouwen vanwege alle stikstofbeperkingen? Ja. Nee, volgens mij kun je vrij snel bouwen. Maar wat is dat dan, een paar maanden? Ja, je moet ruimschoots binnen een jaar een huis kunnen bouwen, zou ik zeggen. Een heel huis? Ja. Losstaand? Nou ja, losstaand, dat moeten we vooral niet doen natuurlijk. Dat is wel erg ruimtevretend. Ja, villa's die hebben we al genoeg, volgens mij. Ook helemaal niet gezellig, villa's, maar dat is alweer wat anders. Straat is veel leuker natuurlijk, voor je kinderen. En sowieso beter voor de geestelijke gezondheid. Nee, je moet denken, volgens mij, ik wil het aan mijn broer vragen. Die kan het keurig uitleggen, hoe snel je kunt bouwen. Maar dat kan volgens mij behoorlijk snel. Ja, ik hoor nu ook van die initiatieven dat ze inderdaad een huis bouwen. En dat kun je dan ook later weer afbreken. Dus stel dat het water stijgt, dan kun je dan aan de andere kant van het land weer opbouwen. Dat kan ook, ja, zeker. Of drijvende woningen. Ja. Hè? Ik hoorde van de week. Ik weet niet of er voldoende wateroppervlak is om ons allemaal in drijvende woningen. Kan misschien het hele IJsselmeer volleggen met drijvende woningen. Nou ja, het is grappig dat je dat zegt. Ik hoorde van de week een verhaal over een floating farm in de haven van Rotterdam. Met inclusief koeien. Oh, oké. Okay. Dat vond ik wel een hele leuke. Af en toe een eindje zwemmen. Ja, nee, maar op zich is dat wel. Want dat is. Ze zeiden ook van: dit is ook het probleem om het ruimtegebrek op te lossen. Laat het water opgaan. Ja, toch ook die varkensflats. Waar heb ik nooit meer iets over gehoord. Maar waarom zou je die varkens niet onder kunnen brengen in bouwwerken van 10 hoog? Dat moet kunnen. Ja. Nou, dan zitten we weer met de hoogbouw. Maar. Ja. Nou ja, we hebben ook nog heel veel winkelcentra die leegstaan, hè, waar je iets met woningen zou kunnen doen. Ja, ja, je hebt ook al die kleine winkelcentra, hè, in iets oudere buurten. Dat is vaak een beetje een trieste aanblik, toch? Ja, ja. Nou, kijk, we hebben al genoeg ideeën in dit half uurtje voor Hugo de Jonge bedacht. Ja, maar Hugo de Jonge zal wel klagen dat hij geen ruimte heeft. Nee. Want je hebt natuurlijk ook het NIMBY, hè, Not In My Backyard. En de mensen zijn er enorm voor om dan in zo'n gezellige gemeente buiten de grote stad te gaan wonen. Maar als natuurlijk de gemeente blijft groeien omdat die zo gezellig is, dan zijn ze de falikant tegen dat ze nieuwe buren krijgen. Of dat er achter hen een nieuw wijkje gebouwd wordt.